Hoi en wat superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering Bloemschikken. Ik ben Carlijn Tukkus en ik leer jullie alles over bloemschikken. En ja, dit is eindelijk aan de beurt. We gaan ermee aan de slag. Heb je er zin in? Alvast een duimpje omhoog. Het abonneren op dit kanaal is helemaal gratis. Dan blijf je op de hoogte van alle leuke video's die ik maak. En wil je het pakket van vandaag bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket of het frame kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Daar vind je het onderkopje cursuspakketten en het verlossen frame onder frames. Goed, heb je er zin in? Doe vast een duimpje omhoog en dan gaan we aan de slag. Zoals je ziet heb ik een heel mooi frame, het rondelframe. Het leuke is, je kan deze afhalen. En het is eigenlijk een kaashouder. Zoals je kan zien. Ja, moeilijk te laten. Ja, zo kan ik het snel zien. Zit er een houder in waar je eventueel vaccine in kan doen. Ik doe er een waterschaaltje in met een rondje steekschuim. En daar gaan we mooi opmaken. En we gaan een mooi vorm geven en we gaan ook werken met de vorm van het frame. Dus ik zou zeggen, laten we gauw gaan beginnen. Mocht je vaker nieuwsgierig zijn naar wat ik ga maken, kan je me ook volgen op Facebook of Instagram. Want dan deel ik vaak al van tevoren wat er komt. En ja, dat is natuurlijk ook leuk. En ook als er een aanvulling van een pakket wordt gedaan. Want op het moment is het gewoon heel snel, gaat heel snel. En is het eerder uitverkocht dan ik maar kan werken. Dus ja, als je nou aan wordt gevuld, laat ik het daar ook altijd op weten. Ik heb het oase rondje vol laten lopen. Let op dat je dat nooit onder water drukt. Maar dat je het uit zichzelf vol laat zuigen. Met verse bloemen werk ik altijd met natte oase. Dus daar kun je rekening mee houden. Allereerst werk ik het schaaltje een beetje weg met galax. Ik steek de galax eroverheen. En dan zie je er eigenlijk niks meer van. Dus we hebben hem gelijk mooi weggewerkt. Uiteindelijk straks met de bloemen zou je het ook minder zien. Maar toch mooi als het even netjes weggewerkt. Doe ik ook aan de achterkant. In principe maken we hem aan één kant echt mooi op. Maar de andere kant vind ik altijd ook belangrijk om wel mooi af te werken. Ja, dat is mooi weggewerkt. En ik wil werken met hoogte. Dus we laten ook bloemen naar beneden lopen. Let goed op dat je dan de stelen er goed in het midden insteekt. Dat ze allemaal wel goed het water opnemen. Dat je nog niet te ver naar boven steekt, dat je weer uit gaat steken. Dan heb ik ook mooie zuidenwindlelies. En die laat ik in de hoogte een beetje meelopen. Er is er eventjes eentje op de achtergrond. Je hebt natuurlijk niet zo heel veel ruimte in het stuk. Dus daar moet je wel rekening mee houden. Nu al mooi. Echt prachtig. Dan willen we een dikke roos in het midden. Mooi centraal. En dat doen we ook aan de voorkant. En ik laat wat eucalyptus naar beneden lopen. Ik vind het mooi om dat aan één kant te doen. Je kan ook voor kiezen om beide kanten te doen. Speel zelf gewoon mooi met je materialen wat je zelf leuk vindt. Kijk ook naar hoe iets bloeit en groeit. Maar ik vind het mooi om het één kant aan deze kant naar beneden te laten lopen. En dan aan die kant wat meer de hoogte in. Dan heb ik nog wat disteltjes. Het mooie is om echt te spelen met het frame, maar ook met de hoogte van de materialen. Je wilt het frame wel blijven zien, maar het is wel mooi om het stuk iets meer uit te breiden. Dus niet alleen in dat rondje blijven. Al kan dat ook heel leuk zijn met een compact bloemstukje. Ook een mooi sierlijk grasje, die doe ik aan de andere kant in de hoogte. Het zijn ook allemaal wat dunnere steeltjes, wat handig is, want je hebt niet zoveel ruimte, maar dan krijg je wel mooi volume in je stuk. En die laat ik ook naar beneden lopen. Dan heb ik mooie katamers. We gaan al een beetje richting de herfst met de materiaaltjes. Wel echt heel leuk, maar ook heel mooi vrolijk en sterk. Dus dat vinden we fijn. En die steek ik als een groepje bij elkaar. Echt prachtig dit frame. Ik vind hem zo leuk. Ik zag dit frame en ik denk, hier moet ik mee aan de slag. Hij was ook al heel veel los verkocht. Dus wees er snel bij. Ik denk dat hij echt gewild is. Dan wil ik hem graag steken met het zicht aan de voorkant. Om het jullie zo goed mogelijk te laten zien. Maar het gaat allemaal op gevoel.
prachtig, toch? Om het speels erin te houden heb ik hier wat limonium. Ook die laat ik wat langer, maar kan je er ook leuk compact tussen steken, wat je zelf leuk vindt. En ik heb nog een takje hierover, dus die doe ik aan de andere kant. Dat is vaak van die zijtakjes. En dit is ook een dun steeltje. Oh, geweldig. Superleuk. Mag ik voor jullie vaak niet zo vaak zeggen superleuk. Maar ik vind gewoon heel vaak iets superleuk. Ik heb nog een disseltje over. Die doe ik ook een beetje in de hoogte. En kijk jongens, hoe speels en leuk en luxe dit is. Dan heb ik wat berengrasjes. Die steek ik er aan de bovenkant in. En maak ik onderaan het frame weer vast. En het leuke is dat je het ook kan vlechten als je wil. Heeft gelijk wel een heel luxe effect. Dus dat ga ik even doen. Mocht je niet kunnen vlechten of dat lastig vinden, dan kan je het ook gewoon los er zo omheen doen. Dus je hoeft niet te vlechten om dit resultaat te krijgen. Aan het eind doe ik vaak één berengrasje omheen en dan steek ik het berengrasje er weer door zodat je er eigenlijk een knoopje in legt. Zo heb je het mooi natuurlijk en hoef je niet met andere materialen te werken. Kijk, op deze manier kan je hem zo aan de onderkant ook weer bevestigen. Als je berengras lang genoeg is, kan je hem er omheen knopen en anders gebruik je even een subtiel ijzerdraadje. Er zit soms wel verschil in. En dat kan je eventueel ook met wat losse berengrasjes doen. En je kan heel veel vormen gebruiken, maar zoals je ziet geeft het een heel luxe effect in dit luxe bloemstuk. Dan gaan we de achterkant nog even wegwerken. Dat doe ik gewoon met een stukje mos, maar je kan ook andere bloemen gebruiken. Hè? Al heb je niet zo heel veel ruimte, dus hoe meer je erin steekt, hoe meer bloemen het water nodig zijn uit het rondje. Dus ik adviseer eigenlijk om het gewoon af te werken met wat mos. Of anders de bloemen te verdelen en dan daartussen wat mos te gebruiken. Dat is net wat je zelf mooi vindt. Maar vaak met zo'n soort frame zet je hem toch tegen een muur op een kast of iets dergelijks neer. Dit zet ik dan gewoon even vast met een krammetje. Dan hebben we het in ieder geval mooi en netjes weggewerkt. Want dat vind ik altijd wel belangrijk of het naar de achterkant is of de voorkant. Het moet er wel gewoon altijd netjes uitzien. En om het dan nog een beetje zomers te maken, ga ik nog even wat gekleurde vlindertjes aan toevoegen. In dezelfde kleurtinten. Heel erg leuk en speels, want je kan ze laten vliegen in het stuk en dat gaan wij ook doen. Je kan ze zelf een plekje geven, je kan ze dicht op elkaar doen, je kan ze laten verspreiden. Net wat je zelf leuk vindt. Ik zeg het vaak, maar ik vind het nu ook weer echt een toppertje. Wil je het pakket voor vandaag bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Dat vind je onder kopje cursuspakketten. Wees er weer snel bij, want op is op. En dan zie je mij volgende keer weer. Doeg!